De politie hoopt via bezoekers van de mannenontmoetingsplekken een compleet beeld te krijgen van het leven dat Marcel Hogebrugge leidde. Alle informatie die zij hebben over Marcel Hogebrugge hopen wij van hen te kunnen krijgen. Dus het maakt niet uit hoe klein die informatie is. Elk kleine stukje informatie kan het puzzelstukje zijn waarmee uiteindelijk die zaak opgelost wordt. In Ruinen, Spier en Emmen, de plaatsen waar Hogebrugge wel eens kwam, heeft de politie posters opgehangen. Op die manier hoopt de recherche in contact te komen met mensen die hem daar wel eens gezien of gesproken hebben. Dit is een groep die over het algemeen wat moeilijk te benaderen is. Ze gaan vaak in het geheim naar dit soort plekken toe. En wij willen toch proberen om ze over de streep te trekken om contact met ons op te nemen. De politie heeft daarom een speciaal telefoonnummer geopend dat wordt beantwoord door het roze en blauw team. Het aanspreekpunt voor homo's, lesbiennes en transgenders binnen en buiten de politie.